Ja, dan ben ik aan mijn heers. En dan klink ik net zo zuiver meer. Klink ik wel een beetje zuiver? Oké. Want die akoestiek van zo'n theater, dat is toch net altijd best. Hè? In zo'n feesttenten klink ik altijd loepzuiver. Ja, de leefde. Ik ben blij dat ik de echte leefde voor heb. Want dat doelloos ik een neuk met onbekende vrouwen, daar ben ik net vrolijk van. Hè? Zal ik die wel vertellen, ja? Nee, ik had het al heel wat dienen. Dat was een jonker wekker en dan viel er toch een soort leegte. Nee, net alleen nog in de zak. Ja! Maar echt in de ziel, dat bedoel ik. Ja. En dan ben je nou een beetje bekend. En dan sta je in één keer al in de regen, hè? Heel apart dat. Vroeger moest bij de helden waren wij komen. En nou een hoenekaap. Ja, donder je op. Ja, oppervlakkige trutten al jaren. Ik hoef dat net meer. Maar vroeger, dan, dat was moeilijk, hè. Ja, ik moest van alles uit de kast halen om een vrouw in bed te krijgen. Een lange zeikverhaal nog jaren hoe haar jeugd en dan mag je het uitnemen. Kost een prille geld. Maar dan heb ik een maat van mij, die hier er wat voor, en dat wie GHB. Dat wie dan de oplossing. Ja, ik weet net dat Jim weet wat het is, maar dat broeken ze eigenlijk wel een olifant, een platte speutje, maar hij broekte dat dan heel erg zoals voor. Ik zei, wat is dat dan, jongen? Hij zei, ja, dat is een raperdrugs. Nee, hou op, jongen. Ik zei, ik broek geen drugs. Nee, hij zei, dan moest even een beetje drinken aan van vrouw. Hij zei, want ja, dan bewegen ze nog wel. Maar ze spartelen echt net met gin. Nou, ik zei, dat kan toch net. Ik zei, dat kan zo'n famke toch net oornoen, jongen. Dat kan toch net. Nou, maar hij zei, weet je wat het mooiste ervan is? De orendijs, ben ze alles bij vergeten. Zeker, best. Nou, wat kost het zo'n potje dan ongeveer? Nou, weer €24 voor een potje. En dat kost nog wat 10 keer mee. Dus ik begon even te rekenen. En ik denk, hé, dat is goedkoper als naar de hoeren. Al laat staan, maar je dit nemen, dat is nog vol joden. Dus ja, een potje van hem kocht. En ik liep op stap natuurlijk, hè. Ik denk, dat krijg wat van mij. Ik ren naar Troy Disco heen. Ik hield me mooi om, zeg ik zeggen. En op een gegeven moment, ik rijd je wat met mijn vrouw konden praten. En nou, we gingen gewoon echt heel goede gesprekken. En het was echt heel gezellig. En we gingen gewoon een klik. Dat haast wel eens. En op een gegeven moment zei ze een keertje mee van... ze wil eens naar die in Hoegestaan. Ja, best genoeg. Nee, dat is makkelijk. Dus we hebben een taxi in en op die achterbank, dan begint het al jaar al. En we zien 20 minuten in een taxi ergens naar een worden flat. En dan we komen die taxi uit en op al lebber in de wijze stroffelen we daar de portiek in en naar boven. En we komen daar boven en ze loekt me gelijk het shirt uit. Ze troept me op een bank. Zo. En ze zei, nou best van mij. En ze loekt al haar kleren uit. En ik zit op de bank en ik zeg eens even. En ik zeg eens even goed. En eigenlijk ben ik net zo blij met wat ik zag. Dat weer, ja, maar de kleine oom weet een schitterend mooi vrouw, maar ze loopt dat uit en hup, daar waait het heen. En stonk ik nog. En ze hier van die tepels.
Ja, ziet het echt een vorm in of zo. Wie krijgt of je in de twee klodden strontje nog wordt. Zo zeg het eruit. Dus ja, ik ben gewoon echt heel erg teleurgesteld. Ik ben echt heel erg teleurgesteld. Dus ja, maar ze begrepen, want ik denk van ja, hoe rijd ik me hier nog weer uit? En ik zit op die bank, ja, maar neiging, dat bespringt me daar. En ik zei, ho. Ik zei, wacht eens even. Dit geeft me krijg alleen een beetje te hard. Ik zei, mama, we eens even wat drinken. Nou, dat vond ze wel best, dus ik ging naar de keukentaar, ik beetje wat drinken. Weet je wat ik toen in had? Had ik even wat GHB in mijn eigen drinken in. En wat er van toen gebeurd is, ik weet het net. Geniaal spul, joh. Ik ken iedereen horen hier. En dus ja, de horen daar is, ik was wekker. Ik was wekker en ik zei... Ik moet zien, ik zie dat ik je wijk kom wist worden, dus ik pak mijn kleren aan. Ik denk, dit wie ook nooit wassen. En in de portiek door mijn kleren aan. Ik kom boeten door het doorriepen. Werden ze net bij mij in de straten. Oh, wat verdomme. Nou, daarna wie ik er echt heel kleren mee. Ja, kom maar jongens, ja, kom maar. Ja, ik ben weer uit Jeuzelen. Nou, dan zal ik niet vertellen dat ik dan moeite heb om vrouwen te versieren. Maar die Hollandse famkes, daar heb ik nooit geen probleem mee gehad. Want we weten alle woord dat Hollandse famkes worden weer in het broekje van een Fries accent. En dat is echt weer.